De naam van mijn nieuwe tour is Zolang er maar liefde is. Zolang er maar liefde is. We zijn maanden bezig geweest om alle liedjes bij elkaar te zoeken. Spiegelbeeld, vertel iets even. Ben ik heus zo oud als jij? Dat was eigenlijk Kill Your Darlings, want we hebben zoveel mooi repertoire. Ik had gewoon iets van, ik ga nu eens een keer liedjes zingen, anderhalf uur lang, met, ja, die mij iets zeggen. En nou, ik geloof best dat er ook liedjes bij zijn die u wel leuk vindt, hoor. Ik ben zo ontzettend blij met dit programma. Het kan niet anders, of ze moeten het goed doen bij je thuis. Nergens leeft een mens alleen van eten. Mijn favoriete liedje? Dit is allemaal. Er is niet één liedje bij wat ik niet leuk vind. Maar ik vroeg of je een vriendje bij je mee had genomen. Nee, die heb je lekker thuis gelaten. Ik ben een vrij gezel. Heel goed. Hey! In een aantal maanden ben ik 11 kilo afgevallen. Onder begeleiding van de Weight Watchers. Wat echt fantastisch is. Ik werd wel gek van al die punten die ik steeds moest tellen. Ik ben niet zo goed in tellen. Maar het heeft wel geholpen. Want ik voelde daardoor ook veel fitter en soepeler. En ik huppel echt anderhalf uur over dat toneel. En ja, het gaat hartstikke lekker. Er komt een nieuwe cd die wij gaan maken vanaf dit programma. Omdat er heel veel ook wel liedjes in zitten die de mensen niet kennen. Geef me je hand. Dat is gewoon het hele programma wat we live op gaan nemen. Wat ik eigenlijk altijd leuker vind dan als ik in de studio moet zingen. Dus er komt een nieuwe cd. En daar verheug ik me ook op. Ik hoop u ook. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet zo is. Zeg me dat het niet waar is. En dan denk je even dat je niet kunt leven zonder. Ik kan ook niet zonder jullie, hoor. Echt niet. We doen een programma zonder pauze, dus anderhalf uur. En dan ga ik nog een uurtje naar de kantine om met de mensen te praten. Zo. Ongelooflijk dankbaar dat we dit prachtige programma hebben gemaakt met een heel team waar ik ontzettend blij mee ben. En hoop ook nog heel lang met diezelfde crew te mogen reizen door het land.